We zijn op weg naar het Fries Museum. Een ziektocht die dus brengen zal bij de beste amateurkunstenaar van Friesland. Onderwijs komen we van alles te zien. Wat is kunst? Hoe liet je je inspireren door Friesland? En kun je wel creatief presteren onder tijdsdruk? En om de ooi wacht het de Belening, een expositie in het nieuwe Fries Museum. De jury had u 200 kandidaten al een eerste selectie maken. En die 50 ben je, Joert, mooi haar werk. Kwetsbaar of volop het zoeken van haar eigen talent. Waar gaat naar huis en waar bloot bij us? Dit is Muze. Overal komen ze bij. De 50 deelnemers die in de race binnen voor de titel Beste Amateurkunstenaar van Friesland. Op basis van ingestuurde foto's binnen ze selecteren. En Joert maakt ze in je werk in het Fries Museum Schindlitten. Een schilderij, een foto, een beeldhouwwerk, een ets, als het maar beeldje in de kunst is. Hier in deze seel moet ze haar werk als een bleed stellen onder het strenge oog van de jury. Die bestaat uit 3 man. Professioneel kunstenaar Raymond de Jong, uitjouwer en kunstliefhebber Steven Sterk en directeur van het Fries Museum Saskia Bak. We zoeken een kunstenaar die op een hele eigen manier met werk omgaat. Het gaat om iemand die leuke, spannende ideeën heeft, die dat natuurlijk ook weet vorm te geven. Maar die ons eigenlijk iets laat zien wat we niet van tevoren bedacht hadden. En die ons daarmee verrast. De beloning is een tentoonstelling in het Fries Museum. Dus je hangt straks in een van die zalen. Hè. Bij kunstenaars spreek je altijd over hangen. Klinkt een beetje gek, maar je hangt in een van die zalen. Van de 50 muzekandidaten zullen je het 30 afvallen matten. De beste 20 maaien terug naar de tweede ronde. De deelnemers zijn indeeld in 5 groepen. Want dit is als je leeuwt uitreden. Is dat goed? Bij Drachten. Ben ik zenuwachtig? Ik ben hartstikke zenuwachtig, vooral nog die camera. Ben je zenuwachtig van u of van de jury? Die van de jury, ja. Okay. Nou, ze zijn heel aardig, ja. Mooi, en de bril verslaafd ik nog. Ja. Dit is mijn nieuwszin. Hoe lang schilder je al? Ik ben met 59 jaar begonnen, ik ben nog 70, dus een heel starig gewoon is het net dit dagje. Ik ga een tijd gewoon, als ik maar iemand zei van nou dat was even doen, dan wist die ik op een kleer met mijn zeil om het te verhoren. Ik ben nog zo vier, ik meid je wat, ik vind het mooi en dan hoor ik op. De kunstenaars zetten haar werk op en moeten dan afwachten wat de jury draast van Sissel. De jury weet net wat bij Hokker kunstwerk jet en mag net praten met de kandidaten. Waar twijfelen we over? Nou, ik ben wel blij verrast door wie eigenlijk. Ja, maar ook door deze. Toch Die met die bootjes? Ja, vanwege de helderheid van het beeld. De jury deelt stickers uit. Green zit in de tweede ronde, reed maar naar huis en oranje is een twijfelgeval. Twijfelgevallen krijgen letterhuwt nog een herkansing. Ik vind het leuk. Het is mijn twijfel. Ik vind het wel heel sympathiek. Ja. Maar het zit een beetje tussen naïeve en... Ja, precies. Dit zou voor mij zeker een twijfel zijn. Gaan we hiervan zeggen zeker door? Ja, Wat mij betreft wel, hoor. Ik ben wel blij verrast. Ja. Ja, oké. Ja. Dat was alleen al door de manier van presenteren dat het ligt en dan ook, daar ga je toch zo naar kijken en dat vereist het ook. Ja. Ik denk van ja, ik hier meer in Sjenwold, dat er nog meer gebeurt in die Ja, in die streep. Jij vindt de verf te vlak, zeg maar. Ja. Gewoon. Ja. Ja.
Dat denk ik Zeg van, nou maar als twijfel, dan kan de letter nog eens even doen. Ja, is goed. Twijfel wel. 7 in totaal. Ik ben groen. Waarom laat je schilderij nou? Die lag plat. Ja, waarom? Want nou, ik vond hem zo klein. Ik vond die ezel zo groot. Maar je bent terug. Ik ben door. Blied? Ja, ik ben super blij. Ja, ik vind het zo gaaf. Code oranje. Code oranje. Dat is een twijfelbeval. Ja. Lang Ze leven moesten omdraaien. er Ik heb nog even helemaal- zin. ze moesten er De helemaal- trillie nog? Ja, maar dat doe ik altijd. Rustig bro. Ja, Serieus. oké. Goeie. Yep. Nou, Een heel grote franje kreeg ik oranje. dat is ik een mooie. Goeiedag. De tweede groep. Dit is net zo groot. En hoe lang ben je al aan de gang met fotografie? Nou, 20 jaar, denk ik. En wat is dit? Dit is een wetterplas, dit is beveiligd en IS. Ik zenuwachtig. Ja. Is dit jouw mysterie? Ja, eigenlijk wel. Maar daar kan je niet zo makkelijk over praten, hè? Nee. Nee. De tweede groep zet zijn werk op en wacht het in spanning af. Maar het eeg van de volslijne jury wordt voortendaallijks naar één werk te lutsen. Ik werd hier verschrikkelijk blind van. Ik krijg een heel goed zin. Maar het komt ook omdat ik verschrikkelijk hard van naïeve schilderkunst. Ja. En dit is helemaal klopt in naïeve schilderkunst. Het heeft niks voorspelbaars. Het is helemaal uit de zielen schilderen. En het klopt ergens helemaal net, maar ja, Je blijft kijken. ja. Je blijft gewoon de hele tijd kijken. Het heeft natuurlijk wat stripachtigs, ik. Ja. ja, ik ben wel enthousiast over. Ja? Dit is wel Ga je Gaan we daar dan nog lang over doen of doen we gewoon nee, door? dan niet. Huppakee. Ja, oké. Maakt de keuze makkelijker. Hier word ik wel heel enthousiast van. Wel. Ja, Ja. het formaat. En gewoon wat het is. Je gaat echt nadenken van, nou, is het een lito, is het een foto, is het een foto van iets wat geschilderd is weer? Of hoe is het gemaakt? Weet je Ja, wel? jij wilt meer weten. Ja. Ja. En meer zien en dat is eigenlijk. goed. En Ja. Ik bedoel, het onderste, dat is met je ego, nou? Ja. Het ego van het verstand. Ja, ja. Als je dat loslaten Ja? en niet in het nu. Ik ben nou in het nu met jou. Ja. En Ja? vroeger zat ik wel veel in het verleden. Ja. Dat is heel wat gebeurd in mijn hoofd. Ja? Maar dat je dat niet in de toekomst en het verleden niet meer zou binnen, maar in het nu. Ja? Nou, ja, dan wil je bewust, ik had er maar bewust zijn. Ik vind het gewoon heel leuk om door die natuur heen te rennen. En dan verbaas ik me altijd wat voor schilderijtjes daar ontstaan. En Ze ik, kon net precies zien wat het wie, hè? nee, Dus ze blijven er naar zien en dat wie goed. ja. Nou, Ja. Nou, je blauwe buis, dus ik zie je weer weg. Oh, maar prachtig. Ja. Oké. Ja. Dag Ronnie. Ja. Hoi. De beste amateurkeuze voor Friesland is voor mij iemand die echt werken kan vanuit zijn gevoel. En dat gevoel op een bijzondere manier vertalen kan in een beeld. Zodat het oorkomt bij de shopper. Dat is voor mij echt de Friese amateurkunst. En dat is eigenlijk helemaal net meer amateur. Dat is eigenlijk gewoon wat kunst eigenlijk is. Het is heel uitdagend en leuk om mijn kunst dwaande te wijzen. En het is heel erg leuk om dat proces van niks, van idee tot iets te
gevolg in om daarbij te wezen. Juist dat ontwikkelingsproces van kunst en het eindresultaat, om dat dan te beschermen, helemaal te gek. Zit op letten als jurylid? Ja, wat het klopt. Wat is direct, wat er iets in het werk zit, wat er nog achter leidt. Wat net direct zichtbaar is. Dus een bepaalde foto of een bepaalde schilderij, dat kan een bepaalde uitbeelding hebben, maar er moet een diepere laag erin zitten, of er moet iets achter liggen, wat het dan ook maar is. Het vielst. Dat is juist net. Wat is juist de afbeelding, maar vielst, wat erin zit. Nou. De tweede groep zit klaar voor de beoordeling. Pleasurebird. Stukje tekst, uitleg? Ja, nou inderdaad, ja. Ik zou de vraag stellen, maar de jou zal een antwoord. Waarom zou die werk nou thuis in het Fries Museum? Nou, ik denk dat ik mijn kunst wel een stukje vrolijkheid kan brengen in het museum. Ik schilder heel graag mijn hoop kleur, fantasie, vrolijkheid, helderheid. En ik denk dat dat in een museum wel druk kan springen. Dit is wat Herman Brood light beeldtaal. Oké, zeg maar. Ja. Ik vind de poging heel mooi, maar het overtuigt mij niet. Ik bedoel, ik vind het fijn dat iemand iets fris probeert, iets stevigs probeert, maar dan moet het ook knallen, vind ik. Dan moet je ermee aan de haal gaan. Beppe. Ja, wat gaat die vrouw meemaken, denk je dan natuurlijk? Ja. De focus ligt wel heel erg op gewoon het karakter, de ogen, ja. Oké, dus er zit een ijs tussen twijfel en trogging? Of, Ja. Op het nippeke. Op het nippeke, ja. Misschien voelt het Giel wat te heftig. Hij knalt wel, ja. Nou ja, dat is helemaal ook van die schilderij knalaardig inderdaad. Het wel echt eye-catches, dus ja, je houdt ervan, je houdt er net van. Spreekt Jan, spreekt je net aan. Dus zoals jij ons een beetje brengt. Ik zie die haast. Dank u wel. Hoi. Hoi. Je bent hartstikke blij. Ja, eigenlijk wel. Ja, ze hier inderdaad een protte maai maken van. Ze weer protte familie afbelen en ze ziet nog alleen nog in dat pleeghuis waar eigenlijk net in vaak kwam. Dus ze teert een beetje waai. Dus ja. De vierde groep zit al wat klaar. Nou, welkom. Dankjewel. Ik vind het heel fijn om naast het werk wat ik doe, ik ben arts, en om naast dat drukke bestaan en naast dat werk af en toe mezelf te kennen in heel wat oors. Ja. Bist arts, dat ik vraag je man? Ik ben momenteel huisarts in opleiding. In Leiden doe ik de opleiding. En ik kon vanaf Manje werken in het Juliane Kinderziekenhuis in Den Haag. Dus. Wils de schilders, beeldhouwers en fotografen staan te wachten, is één deelnemer al aan het werk. Hij had extra tijd en help gekregen om zijn werk op te zetten. En die had er hut nodig. Sjoerd Jan is kok. De oren binnen sammerkleer. O jee, één foutje weg. Maar Sjoerd Jan zit aardig in de stress. En voor zelfs loekt zijn werk de aandacht. Voor mij is het eten zien ik altijd een keust. Ja. Vind ik fantastisch. Maar ik hoest het visje, de esthetiek van het del zetten. Ja. Mooi visje, helemaal baakt met een mooi glasje wien erbij. 60 del, dat vind ik al esthetiek. Ja. Dus ik vind het wel heel leuk dat dit erbij is. Maar ik vind het wel heel erg verrassend. Ja, ik ook. En wat ik er helemaal mooi aan vind, is dat hij niet geprobeerd heeft om op de restaurantmanier zeg maar, het te laten zien. Nee, Dus het gaat nog een slag verder. Precies, ja.
een skierig figuratief schilderij. Ik heb, figuratief wordt snel makkelijk, maar dit ik krijg wel een soort wonderlijke spanning terug die figuurtjes die het helemaal liets binnen op zo'n hele grote steiger en zo'n plons erin. Ja, wat ik toch toen we binnenkwamen, is het nou een foto of is het nou een schilderij van afstand? Omdat die kleur, dat zit er gewoon heel goed in. Ja. Maar wat wel mooi is dat het niet al te gedetailleerd is. Terwijl je wel, dat blijft wel fascinerend. Je hebt het gevoel dat het er is, maar als je erop loopt, dan is het gewoon kleurvlekjes en dan is het helemaal niet zo precies. Mag ik nou eigenlijk een hapje nemen? Ja. Het is al op, hè? Dat is wel de tractatie, hè? Geweldig. Ja, dat is te mooi dat ik een keustwerk op te kennen. Ja. En dat een keustwerk gewoon eindig is. Dat je een keustwerk maakt en dan zeg je van nou, een bepaald moment is gewoon gebeurd. Ja. Nee, maar dan krijg je wel een keustwerk voor mij. Jury, wie voetendaliks enthousiast? Beter. Ja. Maar ja, hoe doe je dat nou haast, maar een expositie in het Fries Museum? Ja, dus Stel de winst, hè? Nou ja, ik moet hier natuurlijk wel heel erg over na gaan denken hoe ik dit ga overtreffen. Het is wel weer een uitdaging. Maar is het Fari dat dit dan exposeerd wordt? Hoe? Nou ja, kijk, ik heb wel zoiets van, als jij gewoon lekker kookt en je presenteert dat op een leuke manier, dan is het wel een vorm van kunst, bijna, vind ik. En stel dat nou haast Orenwieke de opdracht wordt van Maartje schilderij. Ik zeg maar wat. Nou ja, dat kan ik ook wel, want een goede kok is heel erg creatief. En ik denk dat ik dat wel ben. Je let op drie dingen, dat is de ambacht, originaliteit en de vonk, de spanning. Zodat de mensen het ambacht beheersen, weten we. Dat mensen het origineel winnen, weten we. Maar die spanning, die vonk, dat zie ik. Ik ben heel reëel. Er zijn maar een paar kunstenaars in een eeuw die het noorden talen uitvinden. Picasso, Mondriaan, Malevich, Rothko. Maar in het palet van kunstenaars wat we hier in Friesland hebben, daar kan wel wat aan tafel gebeuren. Kijk, in die mensen die een heel sterke zelfkritiek hebben, zelfreflectie, daar kan een hele grote verrassing in zitten. Terug krijg ik dat zelfkritische, dat, nou ja, we zijn net voor haar geweldig. Want die ontwikkel je haar. Nou ja, als je dan zelfkritisch bent en een sjost en een schilders terug en een tingst weer en een schilders weer, dat kan nou echt een verrassing opleveren. Ik zou heel blij zijn als er nou ja, onder het palet van die kunstenaars in Friesland een hele goede naam aan tafel gebeuren kon. Goeiedag. De laatste groep had lang wachtje moeten. Maar mij nou eindelijk zijn kunstwerk machine litten. Waarom zou dit dus jaar in het Fries Museum, vind je? Nou, ik hoor vaak complimenten van mensen, tenminste zo vat ik het op, dat ze zeggen, nou dit is de jas van Jopie Huisman. Ik denk, nou, als ze dat erin zien, want kijk, je maakt dit, er gaan nog wat uren in zitten. Hè? Dat vragen de mensen ook altijd, van hoe lang doe je erover, wat voor hout is het? Nou, ik geef dan een heel exact antwoord. Ik zeg nou 119 uur en 32 minuten. Deze, die bloedt echt oerijn. Drukke rollen. Ja, en de mooie diepte, die lagen door die blijven kleur, over elkaar. precies. Ja, vind ik ook. Ja. Ik was hier op basis van de foto heel nieuwsgierig van, je moet het in het echt zien. Maar het blijft me te veel een jasje, zeg maar. Ja. Verschrikkelijk knap.
het volle ambacht, hè? Ja, ik hoor het. Ja. Nou, daar ben ik het ook wel mee eens eigenlijk. Ja, dit is mijn impressie van de aardehouw. En ja, dus maken mij druk inkt, afzet inkt. Dubbelus buis. Ja, gezellig. Ja, ik ga het nog doen. Dus ik was wel aangenaam verrast. Dus iedere keer als je die zaal bezig... De jury had zijn eerste taak erop zitten in de ziektocht naar de beste amateurkunstenaar van Friesland. Nee. En dat meen ik echt. Het valt me echt net aan. Het niveau en het verskaat en de kwaliteit. Alve kandidaten maaien toch. 16 binnen keihuts naar Hoesta stuurt. Je voelt ook aan alles dat mensen daar heel serieus mee bezig zijn. Hè? Dat zie je aan het werk. Tot in de details uitgevoerd, over nagedacht. Ik vond wel dat sommige echt qua presentatie een beetje met de pet naar gooien. Ja, maar dat is iets wat je leert als, op een kunstacademie. Dat je daarover na moet denken. Maar als amateur denk je daar nooit over na. Maar de kandidaten die het oranje sticker kregen af, krijgen nog een herkansing. Zij kunnen haar werk nog eens tonen. En maaien boppen dat nou? Tekst en uitlezen aan onder jury. Wat was hier mooi vertellen? Ja, dit is een reis van die persoon die op het hinder zit. Hè? En het hinder jouw richting om. En dat stiert voor? Dat zal ook voor iets van mijn mooi geweest, denk ik. Als een kunstenaar vraagt wat is nou die mooiste schilderij, komen ze haast altijd met schilderij wat ik helemaal net mooi vind. Nee. En wat net het beste schilderij is, maar dan hebben ze een oor idee van. Dus, ja. Maar ik hoop je dat... Of een emotionele band die jij dan niet hebt. Dus ja. Dan, dat ben ik niet eens. Over kandidaten binnen de wist van dat zij terug binnen. En dat moet een hele gevoel wezen. Hoe oors viel dat voor die 23 mensen die nog achter mij staan, de twijfelkandidaten? De jury maakt tussen de 23 twijfelkandidaten nog een mensen uitziekje die het alsnog meegaan naar de tweede ronde van Muze. Dit intrigeert ons heel erg, omdat wat heeft die vrouw meegemaakt? Of er zit echt een verhaal in, zeg maar, weet je wel? En dat komt wel over. Die wordt wel echt geprikkeld, omdat ik denk van ja, het is niet zomaar een portret, zeg maar. Nee, ik heb het wel met doel gemaakt. Het heeft me echt wel geïntrigeerd, inderdaad. De persoon op zich ook. Ja. Dit is iets waar ik heel langzaam naartoe gekomen ben. Ja. En ik heb een hele periode gehad dat iedereen me zei van ja, maar dit en dat. En dan had ik een kwast weer op de pensen in handen om te veranderen. Ja. Ik ben zo ontzettend blij dat ik hier aan toe ben. Ja. En hoe voorkomt dan dat het vervelend wordt? De kleurtjes kan ik heel vervelend worden. Ja, toch een aantal kleuren te kiezen en daar mij verder te gaan. Kun je die zelf in het hokje zetten? Of als zij van... Dat was ik niet. Nee. Okay. Zit ik een beetje symboliek in de zin van... we zitten nog in crisis. Nou, in crisis krijg je op een gegeven moment altijd weer het locht wat er terug in komt. Daarom heb ik het lochtrix, hoe ik het lochtrix zou in hebben. Ja. Ga je het inlijsten? Dat zou ik niet doen, maar... Nee, nou dat soort dingen, dat weet ik nog niet zo goed. Nee. Nee, daar ben ik nog heel zoeken nu. Ja. Waarom deze onderwerpkeuze? Dat is wel echt heel oors. Ja, nou bewust eigenlijk. Want ik s'nachts dan gisteren op Friesland en dan just al die jachtjes en al die flats en huisjes. En dat vind ik heel mooi. Ik vind nachten mooi en daar heb ik op zacht. Het licht, het stralende licht. Dan een stelletje mafkees op Governors Island zit als Nederlanders zelfs wel ja. te maken. Een fascinerende schilderstijl. Ja, ik ben echt heel blij dat ik zo voor je ben. Ja. Ik ga een tijd gaan dat de marine zei, dat klopt, dat moet ik op te verhoren. Wij waren ontzettend benieuwd waarom u er glas voor heeft gedaan. Ja, nou, met zin ontspiegelt het glas en dan stoort het niet zo. Ja, het gaat er een beetje overheen, hè? Ja. Maar het ging mij meer om de botsing van... De dag had lang west. De jury mat nou een besluit nemen. Waar gaat naar huis en waar bloot bij huis? In de ziektocht naar de beste amateurkunstenaar van Friesland. Die heb ik bijvoorbeeld nog steeds hoe hij ermee werkt. Voorzitter Saskia Bak moet aanst het oordeel uitspreken. Ja, en dan die ook. Ja, dat ook. En ik blijf heel erg voor deze. Deze is wat mij betreft wel een jaar nog steeds. En deze is wat mij betreft ook een 9. Ja, mij ook dit ik. En dan deze niet. Oké. Ja? Ja.
We zijn haast aan de eind van de eerste aflevering. En voor Jim is het extra spannend, de twijfelkandidaten. Je weet het dadelijk dat je hem terug binnen of net. Ik wil je hem graag indelen in 2 groepen. Ik begin met groep 1. Ik lees de namen voor en groep 1 maar om die kant staan gaan. Carly Houtsma, Henk Procé, Jansje Bron van der Zee, die maar naar die kant staan, dat is groep 1. Vincent van Zeeland, Liesbeth Hartholt, Jos Muller, Petra Wijzerveld, Johanna de Groot en Yvette de Koning. Groep 2, maar om deze kant staan gaan. Teun Speelman, Doeke van der Heijden, Simon Posma, J.R. Teulen, Rienk Houten, Walter de Graaf, Gerard Smit, Foekje Baaiema, Heeltje Bloemhof, Ineke Fokkens, Wieberen Kingma, Kees Kaspersma, Henk Schouwman en Siemke Riepma. Dat binnen de 2 groepen. Wij waren ontzettend verheugd over de kwaliteit. Zowel van de hele dag als voor nu. En inderdaad, voor jullie was het spannendst. Want jullie waren de twijfelgevallen. We hebben intensief gekeken. We hebben ook intensief met jullie gepraat. En we hebben ook boven nog een hele tijd zitten discussiëren over wie wel en wie niet. Want een aantal dingen waar we naar keken. Originaliteit. Dat is bijna altijd zo in de kunst, maar daar hebben wij echt heel erg goed op gelet. Maar we hebben ook gekeken naar de manier waarop jullie het materiaal beheersen. Beheers je het goed, maar tegelijkertijd kun je er ook mee spelen. Kun je zeg maar boven het materiaal uitstijgen. Dus dat waren eigenlijk de 2 belangrijkste dingen waar wij naar gekeken hebben. En ik ga nu aankondigen welke groep doorgaat. En dat is de groep aan deze kant. En dat betekent Jim ging naar huis en Jim bleef bij ons op weg naar het Fries Museum. Dit weer de eerste aflevering van Muze. 20 kandidaten bleven bij ons op weg naar het Fries Museum. Om het weekend.